Afgelopen weekend werd in een Amerikaanse dierentuin in Cincinnati gorilla Haramba doodgeschoten omdat een 4-jarig jongetje in zijn verblijf was gevallen. Nou, was dat nodig? Jan van Hoven verklaart. Laten we even gaan kijken naar de beelden eerst van het jongetje in het verblijf. Ja, ze hadden hem kunnen verdoven. Wat is dat? Dit is wat er gebeurd is. En uiteindelijk even later is de gorilla doodgeschoten. Wenen zegt meteen, ze hadden hem toch ook kunnen verdoven? Maar dat is lastig. Het punt is natuurlijk, wat doet die gorilla? Is die agressief? Nee. Die is niet agressief, die is speels. In eerste instantie onderzoekend. Want voor die gorilla is dat een kind. Ja, een gorilla die kijkt naar een mensenkind alsof het een soort pseudo-gorillaatje is. Want ze herkennen een volwassen of een kind als mens. Dat herkennen absoluut. Ze herkennen de lichte stem, de kleine postuur. Mensapen weten we onderscheiden, mannen van vrouwen. Daar zijn ze verdrazend goed in. Dus en er is geen enkel teken dat hij agressief is. Maar wat er natuurlijk gebeurd is, het publiek staat overal te gillen en te doen. En dan gaat natuurlijk de adrenaline aan het werk. Dan gaat hij op een gegeven moment imponeergedrag vertonen. Kijk, dat is nog allemaal helemaal niet. Er zit geen agressie in dat dier. Hij slaat niet, hij bijt niet. En op een gegeven moment gaat hij ermee aan het sleuren. Dit ziet er niet lekker uit. Ziet er niet lekker uit. Nee. Maar dat is niet per se agressief. Dat is niet agressief. Nou kun je natuurlijk zeggen, wat had die dierentuindirecteur moeten beslissen? Wel, potverdorie, je zal maar in de situatie van die dierentuindirecteur verkeren. Want risico nemen, dan gaat het kind natuurlijk voor dit dier. Als ik daar in die positie was geweest, had ik ook gezegd, jongens, geen moment twijfel. Maak hem door. Alleen het punt is dat het dier op zich op dat moment niet agressief is. En werken dan, dat is theoretisch, want ik snap heel goed het gevoel van paniek als je een kind van 4 ziet liggen. Maar ik vroeg me af of er alternatieven zijn. Zou het hebben geholpen om eten extra in het verblijf te gooien, waardoor je hem met eten afleidt? Of is het intelligent daarvoor? Het interesse van dat dier die is zo op die situatie gericht dat een beetje eten ergens anders, dat leidt hem niet. De opwinding en de spanning die het veroorzaakt bij alle mensen voelt zij natuurlijk ook. Ja, het is die spanning die adrenaliseert en dat voelt hij ook. En wat hij dan doet, dat rondsleuren, als je de persverslagen ervan leest, he dragged the child to the cage, to the wall. Het is een hij. We hebben nog meer beelden van andere gorilla's die eigenlijk vergelijkbaar ook een kind in het verblijf kregen. En daar liep het vele malen beter af. Zowel voor het kind als voor de gorilla. Laten we maar die beelden maar gewoon meteen lopen. Want je ziet dan, kijk, zoals hier, dit jongetje ligt stil. Ja. Het klinkt heel raar. Het jongetje is over de muur gevallen, is in het verblijf gevallen. Die man, gorilla, die je hier nou ziet, die heeft de andere gorilla's afgehouden van dat kind. Op een gegeven moment springen er inderdaad mensen in dat verblijf. En dan blijven de gorilla's op een afstand. Maar dit is nog veel betekenisvoller wat u hier ziet. Dit is een ander geval, dat is in de Chicago Zoo. Daar heeft een gorilla, die heeft een kind wat bewusteloos is, heeft het opgetild en heeft het naar de kooi gebracht, naar de hoek van de kooi waar de deur zit, en heeft zitten wachten tot de oppassers de schuif openmaken. En heeft het toen gewoon overgegeven aan de verzorgers. Dat is Binti Jua. Er is een standbeeld voor opgericht. Want dat is een jong vrouwtje van 1 jaar of 8. En dat heeft dat bewusteloze kind gewoon gedragen naar de plek waar het gered kon worden. Dus dat wil maar zeggen, het is verbazend moeilijk om vast te stellen wat nou de motivatie van zo'n dier op zo'n moment is. Maar 1 ding is zeker, hier was geen agressie. Het kan natuurlijk heel vervelend aflopen. En je zal maar de dierentuindirecteur zijn die op dat moment zegt, jongens, nee, het is geen agressie. Laat maar even dit wachten. Maar eens even aankijken. Durf jij dan de ouders van dat kind nog in de ogen te zien als het daarna toch blijkt niet helemaal goed te gaan?